Dit is Auke de Jong van Jestermar. Hij had op een zolder zocht naar een werk van Thijs Rinsema. En, ja, zijn omke doet iets op een HBS in Drachten en die kocht het toe. Voor een goene of zo. Dit moet hem wezen. T.H. Rinsema. Er stiert dus welke zeg nog een iertal onder en dat gaat een beetje achter de lijst voort. Dit binnen allejaar gelukkige bezitters van een Thijs Rinsema. Ja, het schilderij dan, of de tekening. Mensen komen hier allejaar in het museum Smellingelo in Drachten om het werk eerst registreren te laten en aanzien fotograferen te laten. En waarom? Waarom is dat werk ik zo bijzonder? Dat zullen we aanzien. Eerst maar even zien, wat hebben we nog meer in de kaarten? Marjolein Leij speelt in de toneelbewerking van de aanslag van Mulisch. Ze is daar de zinspeelster van Victor Leu. Kees van der Meer begeleidt de band bij de musical Kruimeltje en hij dacht daar in de Efteling ook nog te toetsen. En de EM-galerie van Elsbieta Middel in Drachten bestaat 10 jaar en de galeriehoudster zit nog vol plannen. Nou, Paul, ik moet even kijken. Zo hou ik het goed. Het is iets onbekende werk van Thijs Rinsema. Wethouder Nieske Ketelaar opende het Rinsema hier. Ze had ook een Rinsema meegebracht, eigendom van de gemeente Smellingerlo. Thijs en Evert Rinsema wien beide schoonmaker in Drachten. Echte vaklui wien het. Maar ze konden meer. Beide wien ze tegen geïnteresseerd in kunst en literatuur. Thijs begon te schilderen en ontwikkelde daarin een heel eigen stijl. En Evert schreef gedichten met een filosofische inslag. Hier in Hotel Phoenix kwam Dada in haar leven. De broeren kwamen in contact met Kurt Schwitters, frontman van de avant-garde van die tijd. Ook wien er contacten met Theo van Doesburg die in Drachten kwam. En Thijs werd beïnvloed door de stijl, het cubisme en Dada. Visser Popma. De inbreng gaat je gewoon terug. Kennen wij even naar ons eerste reportage. Die gaat over Marjolein Leij. Zij komt oorspronkelijk van Gautem. Lisette Blauw Recherche. Bent u mevrouw Koningsbergen? En misschien ken je haar uit de Vuurzee, die Riegen van de Varen. Daar speelde zij de mooie inspecteur Blauw. Maar nu staat ze voor de première van de allereerste toneelbewerking van de aanslag van Mulisch. Schiet eens op Peter. Waar is Peter? De achterom bij Korteweg. Zie je hem? Hij is misschien binnen bij Korteweg met het pistool van Ploeg. Oh, God. Ze ruikt naar zweet, maar tegelijk naar iets anders, iets zoetigs. Ik speelde de vrouw die Anton ontmoet in de cel nadat de aanslag is gepleegd voor zijn huis. Wordt hij in een cel gegooid en daar ontmoet hij een vrouw. En die ontmoeting maakt indruk op hem. En later in zijn leven komt hij een vrouw tegen waar hij mee gaat trouwen, waar hij zijn leven mee gaat delen. En aan het einde van het boek en ook van het stuk ontdekt hij dat die vrouw hem heel veel doet denken aan de vrouw uit de cel. Je hebt ook diverse dingen voor tv gedaan. Mm-hmm. Wat vind je leuker om te doen? Dat is heel moeilijk te zeggen. Het is allebei heel erg leuk. Ja. Dag, Lisette Blauw Recherche. Bent u mevrouw Koningsbergen? Ja. Mag ik even binnenkomen om iets te vragen? Wat is het dan? Het gaat over meneer Peer Lohman. Kent u die? Ja, die ken ik heel goed. Dus moet Peer op de een of andere manier iets met Jasmin hebben uitgehaald. Ja, jij was er toch bij? Heeft Peer Sander soms geholpen? Kan niet. Bestaat niet. Het is
in Jezus naam gebeurt die avond? Ja, ik geloof wel dat ik dit mooier vind om te doen. Theater, ja. Luister. Ze zullen jou misschien van alles wijs proberen te maken, maar je moet nooit vergeten dat het de moffen zijn die jullie huis in brand hebben gestoken. Niet iemand anders. Dat weet ik toch, dat heb ik toch zelf gezien? Jawel, maar dat hebben ze gedaan omdat die Hufter is geliquideerd. En ze zullen dus zeggen dat het de schuld is van het verzet. Die Duitsers die zullen zeggen dat die verzetsmensen wisten dat er dan zulke dingen zouden gaan gebeuren. En dat het dus de schuld is van het verzet. Maar als dat zo is, dan is toch nooit iemand schuldig? Ach, jongen. En hoe is het om met iemand als Victor samen te spelen? Ja, leuk. Ja, heel inspirerend. Het is natuurlijk een ontzettend gepassioneerde acteur. Dus ja, dat is wel interessant. Het is wel leuk om een beetje af te kijken. Ja, ja. Kan hij nog een beetje dansen? Nou, in het begin helemaal niet. Ik trouwens zelf ook niet. Echt, dat ging verschrikkelijk slecht. Dat was echt rampzalig. We stonden de hele tijd op elkaar stenen en zo. En dat was echt... Ursel zat ook echt soms zo... Oh, schuwelijk. Maar het is goed gekomen, ja. Het is gewoon ook eventjes wennen aan elkaar. Nu is er al een boek en een film van de aanslag. Wat voegt dit theaterstuk nog toe aan het verhaal? Nou, het theater is natuurlijk totaal anders dan de film en ook totaal anders dan het boek. Kijk, een boek lees je en dan heb je je eigen beelden. Bij de film wordt iedereen ingevuld en hier zit je erbij. Dus je kijkt naar mensen, echte mensen, en je voelt met hun mee. En dat is het verhaal blijft wel hetzelfde. Maar het krijgt een totaal andere dimensie en het doet ook iets anders met je, denk ik. En waarom hebben jullie precies voor Marjolein gekozen? En Marjolein heeft auditie gedaan. En dat deed ze heel goed. En ze, nou ja, ze paste heel mooi in wat ik ermee wilde. En goed bij Victor. Want ze heeft auditie gedaan met Victor. En dan kijk je hoe die twee mensen bij elkaar, of dat werkt. En ze moesten ook dansen met elkaar. Dus je kan niet een heel klein meisje nemen, maar ook niet een heel groot meisje. En dat moet toch een soort vrouw zijn die hij voelt in die cel waar hij terechtkomt. En dat is de herinnering. Hè? Ze ruikt naar zweet en naar iets zoeters. En daarom heb ik Marjolein gekozen. Die kwam daar als beste uit. Hoe ben je vanuit Friesland hier terechtgekomen? Ja, nou, ik ben natuurlijk opgegroeid in Goutum. Maar goed, ik wilde naar de toneelschool. Maar dat heb je niet helaas niet in Friesland. Misschien komt het nog, ik weet het niet. Dus toen ben ik naar Arnhem gegaan, daar heb ik de toneelschool gedaan. En ja, daarna, dan is toch het meeste werk in de Randstad. Dus toen ben ik naar Amsterdam verhuisd. En daar ben ik ook, heb ik meestal ook gewerkt. Maar goed, ik ga nog wekelijks terug hoor. Naar mijn ouders en al mijn familie die woont er nog. En elke keer als ik die Afsluitdijk weer overga, dan denk ik, thuis, heerlijk. Ja, nog steeds. Ja. Morgen gaat de aanslag in première in Haarlem. En op 28 februari kan je het stuk zien in de Harmonie in Ljouwert. Evert Steutel is de gelukkige eigenaar van een schilderij uit de riege voetballers van Rinsema, uit de cubistische periode. Daar binnen net zo vallen van, dus dit is een bijzonderheid. Portretten binnen er om te meer. Mirna Skuil had 2 portretten van haar mem. Toen die 15 jaar weer, vreeg Thijs Rinsema of ze voor hem poseren wil. En door Rinsema slim ziek op bed lag aan de oor van zijn lippen, vreeg hij of mem zijn hoorn beet houden wil. En dit binnen de zusters Jilke Mellema van der Veen en Margje Dijkema van der Veen. Mij haar een portretten. Beide famkes waren toen iets naar schilder Rinsema stuurd voor een portret. En ze binnen er nog altijd wies mij.
Maar de grootste categorie is die van de stillevens. Die schilderde Rinsema in de laatste periode van zijn leven het meest. Dat is een beetje kenmerkend voor die stillevens van hem. En dit is Thijs Rinsema junior, pakensisser van Schilderties. Hij werkt aan een boek over de Rinsema's. Het zijn leuke schilderijtjes vaak, mooie kleuren. Het zijn lieve schilderijtjes. Lieve schilderijtjes? Ja, het zijn lieve schilderijtjes. Ja, dit soort werk is lief. Ja. En mensen willen ze ook nooit kwijt. Hè? Ik bedoel, ze hangen van vader op zoon, gewoon bij mensen in huis. Ja. En dat is leuk, ze zijn eraan gehecht. En wat zo paken Ties van deze dag? Of ze die geweldig gevonden hebben. Ja. Al het werk giet op een foto voor het boek over de Rinsema's. Wij gaan naar ons tweede reportage. Wat hebben nou de Frieske Ierpelloftspullen te krijgen met die grote landelijke musicals? Nou, Kees van der Meer is daar een leuk voorbeeld van. Al een paar jaar begeleidde hij de band bij het Ierpelloft in Jesterwierm. En de dingen blijkbaar zo goed dat hem een plakje verworven had bij de grote landelijke musical Kruimeltje, die speelt in de Efteling. En omdat Kees pianist is, mag hij daar ik nog even de toetsen doen. Jesse, kijk eens even vrolijk man. 1, 2, ja! Holladier, holladia, holladier, holladio, holladia. Ik ben de koning van de stad. Ik ben koning Kruimeltje 1. Nu maken we het even mooi. Ja? Ik wil even een mooie klank horen. Dus ietsje zachter en even goed in balans met elkaar. 2, 3. Ik ben Kruimeltje, holladier. Oké. We hebben 6 groepen en die ben omdat ze net alle keer opmaaien. In verband met, ze maar 24 keer per jaar maar ze steeds maar een vaststelling draaien. En ze zijn voor groepen omdat we gewoon 26 keer per maand ongeveer spelen. Dus dat wordt afwisselen. Ja. En dit is groep D. Kees van der Meer is de jongste telg uit misschien wel een van de muzikaalste families van Friesland. Het lijkt erop dat Kees van der Meer in de voetsporen van zijn huid Hendrik treden is, die zelfs trouwens als componist nog heel iets warber is. Maar ook Kees is componist. Het is de eerste keer dat Kees in zo'n grote musical meedoet. Maar hiervoor maakte hij al 4 jaar de muziek voor het Benne Ierpelloftspul van Jesterwierm. Ik zie het hij 2 keer in Afrika voor muzikale culturele projecten. Maar nu werkt hij dus bij Kruimeltje de Musical in, jawel, de Efteling. En daar we zijn in het wonderbaarlijke land van de Efteling. Echt de fantastische omjouwing hier. En we zijn bij een van de meest kenmerkende persoonlijkheden uit het park. Hoe heet ik alweer? Langnek. Langnek. Dus dit is mijn werkomjouwing voor de Kruimeltje-periode. Dit is voor mij de eerste keer om echt in zo'n musical te spelen. Mijn rol is dat ik daar keyboard speel, gewoon in de vaststelling. Daarnaast ben ik mijn band dwanden om de versjes met haar in te studeren, maar ik onderwijzen met Jan. Het is altijd wel fijn om van tevoren heel even weer een beetje te spelen wat ik spelen maat. Goed. Sami is het Kruimeltje. En ik neem altijd een vader show even heel kwart met Sami even met aandachtspunten even terug. Hoi. Hoi. Dus je gaat even met Kees inzingen? Ja, niet inzingen, maar we bespreken gewoon even de notes van de vorige voorstelling, hoe het was gegaan en zo. Ja, oké. Nou, kan Kees toch wat? Ja, zeker. Ja. Nou, gelukkig. Blij dat je het zegt. Ja.
Wat is hier gebeurd? Oh ja, tennisracket tegen mijn vinger aan. Wat is tegen je vinger? Tennisracket tegen mijn vinger Tennisracket? Oh, hij is ook echt helemaal... Ja, dat valt wel mee. Als de nacht valt in de stad. Oké, weet je, we gaan even staan. Dat gaat ook wat makkelijker. Als de nacht valt in de stad, gaan de kaarsen prachtig branden. En de ramen staan te glimmen als een goudstaaf in de muur. Die andere? Als de nacht valt in. Ik begon mooi mijn squalmuziekopleiding. Wie dat ooit een beetje dat je mooie groepen mensen muziek mooi zien gingen en willen. Nou, dat vind ik gewoon fantastisch leuk om te doen. Om mensen en muziek, dat is het mooiste wat er is. Muziek is het mooiste wat er is en mensen zijn het mooiste wat er is. Oh, vertel me alles, Wilkes. 2, ja. Vertel me alles, Wilkes, alles wat je weet. Te gek, klaar. Ja, ik ben hier op Lospul dingen dienen en les in Grace. En ik hoorde project, dus ik dacht, nou ja, ik wil een keer een musical uitproberen. In het oosten wijst het noorden en we varen naar het westen en de hond vaart met me mee. En het is heel nieuwsgierig, omdat het is een hele, qua industrie en qua productie zit er gewoon grut in de koor. Een heel soort mensen bij een niks. Waar ik nu zit, speel ik keyboards. Ons orkest is een liedsorkest. Wat ik bij de keyboards doe, is dat ik alles zeg maar invul. Ik ben gewoon het extra orkest eromheen. Dus als er ergens een striekerspartij wezen moet ik dat wel. Als er ergens een hoornpartij is die wij net spelen, moet ik wat dan. Een accordeon doe ik, een roudspartij of een liedbeltje. Al die extra's, die moet ik doen. Daarom heb ik al die pedalen, volumes en dat soort dingen, oorenswitches. Dat ben ik hier aan het doen. Museum Smellingeloon had zo'n 300 werken van Thijs Rinsema in bezit. En in oktober komt er een grote Rinsema-expositie. Maar hoe belangrijk wie die Thijs Rinsema van Drachten nou eens op wereldschaal? Rinsema is tot nu toe wel vertegenwoordigd op internationale tentoonstellingen. We hebben bijvoorbeeld die grote tentoonstelling gehad in Tate Modern, vorig jaar was dat. Londen? Ja, in Londen. Daar waren een paar van die collagedoosjes te zien, die we hier ook hebben. En op dit moment, in Centre Pompidou in Parijs, is er een stoel, een van zijn stoelen, in die grote stijltentoonstelling te zien. Maar altijd wordt Rinsema gepresenteerd in het kader van. Dus een grote Van Doesburg tentoonstelling, een grote Mondriaan stijl tentoonstelling. En dan wordt hij er ook bij gehaald. Maar dat hij echt zelf, zijn werk echt zelf in de spotlight staat, of dat er ook heel gedegen onderzoek naar wordt gedaan, dat is nog niet gebeurd. Nou, en daar is Museum Smellingeloon dus druk met waande in dit Rinsema hier. We hebben nog één reportage over Elsbieta Middel. Ze kwam uit Polen en ze weer landbouwingenieur. En nu heeft ze al 10 hier een heel succesvolle galerie hier in Drachten, de EM-galerie. Het is snooitemiddag. In de EM-galerie in Drachten wordt deel 2 van de jubileumtentoonstelling openen. Met allerlei lekkere Poolse hapjes. Elsbieta is van oorsprong Poolse. Komt er ik nog een soort, vertegenwoordigt ik Poolse keuzes en houdt van lekker eten. Haar keuzes binnen wies bij haar, want Elsbieta is een warme vrouw, die ik nog zakelijk is. Kom daar maar eens om. 10 juli begon ze een galerie in Kolm. Fons Hoiting weer doel een van haar eerste keuzes. Maar wat maakt de jonge keuzener die de verhouding in wil noemen een galerie in Kolm? Dat zit toch net op zo'n season. Ik vind de locatie van een galerie niet zo belangrijk als het maar een goede galerie is. Het is Poolse kunstenaar, hele jonge, 23 jaar. Dit is de eerste jurkje wat hij heeft gemaakt. En ik vond het geweldig. Want het is gewoon zo'n beetje lange t-shirt. En doe je gewoon een beetje stof omheen. Maar de idee is dat hier heb je achter een rits. En kan je gewoon voelen in wat je wil.
Zo, dit is, dan kan je gewoon, weet je, jouw eigen creëren op zich, jouw eigen gewoon jurk. Het is niet echt een verhaal wat ik schilder, maar wel een soort beelden die met elkaar associëren. Of beelden die weer andere dingen die ik heb meegemaakt oproepen. En dit gaat over de man als jager. In dit geval ook als grappenmaker, het is een soort hofnar. Ja. En de vrouw als verzamelaar van groente en fruit. En toen ik in het begin, moet ik zeggen, en toen ik kijk naar en ik zei, jee, ik weet het niet. Nee, ik moet een beetje wennen aan dit soort werk. En toen ik heb gezegd, laat maar gewoon hier die werken en ik neem tijd en ik ga gewoon naar die werken kijken. Nou, en zo is het gebeurd. En opeens, ik was zo gewoon weg van, echt. En ik denk, jee, echt een toffe narne. Zo subtiel. Dit is een schilderij over de zondvloed. Het is niet heel eenvoudig werk wat ik maak. Je moet er even een tijdje voor staan, wil je kunnen zien wat er te zien is. Maar zij kan dat goed voor het voetlicht brengen. Zij kan het bij de mensen overbrengen. Ja, ze kan het heel goed. Zij kan de mensen vertellen hoe ze erin zien moeten. Ja. Het droog dat die mensen niet enthousiast zijn. Ja, klopt. Dat is een speciale gave. Dat is een heel speciale gave, die heb ik niet. En dus het is belangrijk dat iemand die dat wel heeft, dat doet. Dit is bijvoorbeeld de ring. Nee? En dan nou ja, kan je prinsessenring bijna noemen. Dit is armband. Nou, prachtig ook, né? Zo. Ik ook geef vaak gewoon, zeg ik tegen mijn klanten, hè? Want soms was ook mevrouw van het prachtige werk, nee, maar zij zei, ik moet mijn man halen. Nee, maar wij kopen niets, het is wel gewoon kost geld, maar wij moeten allebei mooi vinden. Né? Maar ik zei, nee, je moet niet doen zo. Maar ik zei, elke kunstwerk gewoon en elke mens is anders. Zo, omdat jij beleeft leven op een andere manier dan jouw man bijvoorbeeld. En voor jou misschien andere dingen zijn belangrijk dan voor hem, een andere zoon. Zo, jij zoekt iets wat jouw emoties en jouw gevoelens en jou moet raken. En op zo'n manier, als je zoekt iets mooi, nee, maar ik vind het mooi woord, maar goed. Dat is gewoon, dat is boven de bank, dat is decoratief. Nee? En kunst, gewoon goede kunst en kwalitatieve kunst, kan gewoon ook decoratief zijn. Maar ik zei, maar dit niet is dus de uitgangspunt. Nee? Dus ik probeer ook, wat ik moet zeggen, ik mis zo'n beetje, een beetje, niet educatie, maar ik weet ook niet alles. Ik leer ook constant gewoon van mijn kunstenaars, van alles. Maar ik zeg tegen mijn klanten, ga maar kijken. Ga maar ook naar andere galeries, ga maar ook naar andere musea. Hoe meer jij ziet, hoe meer jij kent. En op een bepaald moment groeit je ook en leert je gewoon welke soort kunst spreek je aan. Maar zij is echt een goeie voor je. Ja, een hele goeie. Dat komt omdat ze gepassioneerd jouw werk ziet zitten. Ja. Ervan houdt. Dus, heeft ze zelf ook werk van je? Ja, het hele huis hangt vol met kunst natuurlijk. Maar er hangen wel een paar van mij tussen inderdaad. Ik wil dit op zich, wat ik zelfs mee raak en boeit en alles, wil ik gewoon een beetje samenvoegen. En elke keer gewoon verrassende dingen gewoon laten zien. Dus mensen moeten voelen gewoon dat, ik kan dit niet missen. Ik moet daar echt zijn. Hè? Nou, zo is mijn idee. Nou, en we zien wel wat het wordt. En nu ben ik bezig, dat misschien kan ik ook in Polen, in Warschau, dat is echt een bruisende stad en er gebeurt zoveel en alles. En denk ik dat ik kan gewoon daar heel goed gewoon doen. Ja, ik ben ook niet. Nou, goed onthouden dus. 2011 is het Rinsema hier. Wij zijn na je weekend weer. Dan gaan we naar Rokanje. Want Frederik Smink speelt daar zijn succesvolle vaststelling over dominee Zelle. En het kon wel eens spannend worden, want dat hier de allereerste stoomplak van dominee Zelle. Want na je weekend.